Kostenfestival. Het is 1966 en in de Westrijn werd een knaap geboren die iedereen verslijt. Voesten van beton en tusken van stiel. Hast je een probleem, dan weeft het punt mij reel. Al snel voederbalje, vol bij het snee. Maar oh, wat geht dat nee? Want die stapt op het jen en die biedt ze in de neus. En werd iedereen weer angstig, ekkel wie het net zijn reus. Dank u wel.